geweldig toch, voor een paar duizend man te staan. Als je al die kopjes zo ziet en al die handjes, dat is toch leuk? Het is gewoon leuk, daar doe je het toch ook voor. Ja, want je treedt denk ik nu heel veel op in de zomer, of niet? Ja, ik heb heel veel optredens, een hoop promotie ook, maar hele leuke dingen gewoon overal en nergens eigenlijk. En dan kijk ik naar je en dan zeg ik, ja, zelf rij je nog niet ergens heen. Wie rijdt er dan? Mijn opa en oma zijn altijd heel actief met mij bezig. Mijn management die rijdt, mijn vader en moeder zijn altijd nog wel degene die altijd aan de linie kunnen doen. Mijn opa en oma het. Goede vrienden van ons, dus, maar ik zorg altijd wel dat ik er ben. Als je naar je album kijkt, hè, is er dan een liedje wat je dan speciaal zou willen zingen voor je opa en oma? Nou ja, hij speelde accordeon. Gaat over mijn opa die altijd accordeon speelde. En dat is nou wel een liedje wat ik wel eens voor mijn opa zing. Ik moet meteen denken aan mijn opa, mijn opa. Nou, dat is heel grappig dat je het zegt, want binnenkort gaan we dat op de bühne ook doen. Dus elke zondagmiddag brouwen die toffies voor me mee. Lijkt me echt een leuk liedje voor jou, Jordi. Ja, hartstikke leuk. Ja, zuster, nee, zuster medley, hè. Maar laten we eerst nog dit doen en dan zien we wel weer verder. Zullen we naar je clip gaan kijken? Is goed. Kijk maar mee met mijn clip en kusje voor jou.